Het heeft allemaal te maken met Japan. We laten allemaal demonstraties zien van Japanse gevechtskunsten. Judo, jiu-jitsu, Japans handboogschieten, maar ook de Japanse cultuur. Dus er lopen hier een paar Japanners rond die Japanse kalligrafie laten zien, origami, Japanse vouwkunst. Er is Japanse thee, we hebben sushi. Dus het is een en al Japan opsnuiven, kijken, zien en doen. De naam van de sportschool is FMT Sport. En we zitten hier in Oenkerk en Veenwouden. En daar geven we dus vandaag demonstraties voor de Open Dojo dagen. Hey, ouwe, doe niet agressief! Kijk! Kleine meisje, die kan toch helemaal niet Hey, voetballen? doe even normaal! Die kan toch helemaal niet voetballen? Kijk! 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 Ik werd helemaal nergens op. Ik doe gewoon jiu-jitsu en wij aan de demonstratie zien hoe dat wij aan het voetballen wien. En dan komen er grote bullenbakken en die dan een potje verpesten. Dan pakken wij hun aan. En wat is jiu-jitsu? Dat is een zelfverdedigingssport. Ja. En ja, dan kun je beter leren om jezelf te verdedigen als je gewoon aangevallen wordt. En wat vind je er zo leuk om? Nou, ik vind het heel leuk omdat mijn onkel erop zit en ja, want ik zit eigenlijk op judo en dan is het net skoppen en slaan. En dat is het leuke hoor. Ga toch op. Zeg krijgen. Wat? Moet je ook nog pakken? Jee! Het ziet er al wel spectaculair uit. Dat is mooi, dat is mooi. Bij een demonstratie wil je het ook een beetje spectaculair hebben. Vinden plezier ook ontzettend belangrijk. En ook het functionele in de sport. En we hebben inderdaad alle leeftijden. De jongsten die hier deelnemen, en dat is dan aan het judo, die zijn 4 jaar. Net 4. En de oudste, ja, die zijn richting de 70. Ik doe judo en we hebben ze net een demonstratie laten zien. En wat laten jullie allemaal zien in die demonstratie? Judo-technieken. Want waar moet je allemaal op letten? Als diegene valt dat je hem vast hebt. Moet je ook sterk zijn? Best wel.